kunt ook gewoon steentjes trekken. Zo, op. Zo lijkt die, Dat is dan meestal een jongen. noemt die vrouw van bij de dingen. Ah ja, die. Die heeft zo, van bij Ah, March. Ja, March. March, hè. Die heeft zo. Dat is March. Die Simpsons. Ja. Je kunt ook, oh ja, je kunt gewoon zeggen van ik doe zo naar. Zo iets meer klassiek haar. Je kunt ook zeggen, zie je iemand met een beetje meer, dat dat hier zo een beetje ingekleurd is langs de kanten. En die hier zo een beetje meer daar haar heeft. Dat is plezant aan het tekenen. Een hanenkam kun je maken, dat is ook geen enkel probleem. Je kunt dat heel strak tekenen als je dat wilt. Een hanenkam, hop. Zo ziet